Marius. En wat ik diesen heute ab habe, weil ich das so ein bisschen lohnt aus dem Taco. Von der Welt, die wir machen, Rindstacos. Weil ich fertig, Hafer bietet Fleisch, ich weiß nicht, wissen, das was ich nach den Rost, und bietet Fleisch. Du kannst nicht von Steaks mehr, das ist sehr tough, die du möchtest nicht zu kaufen. En als je dan een roost bakken, met een lang gebakt, en dan gaan ze erin gaan snijden, en wel van eten, dan als het zo dreig het stift gemest worden, en dan snijden daar. Nou wordt het ingegoten met gravy en juice en weet niet wat alles. Ik weet niet, voor mij, ik verstoor het toch wel niet, maar van roost is bij mij niet veel beter. Ik neem dat wel niet aan, wat is voor gewoon een roost, een beetje vlees te bakken, dat weet je. Er zijn immer zo'n mensen die verstaan dat, maar ik doe niet. So nu wil ik dat bij roost nemen, en dan wil ik dat twee snijden, dat we dat doorheen kunnen week merken, en dat we daarvan kunnen tacos maken. So een roost wordt immer heen geschoben bij mij. Maar nu wil we dat brokken zum schöne tacos maken. En je wondert vielleicht, was ik de laatste tijd niet veel video's gemerkt heb, want ik heb schrecklich Regentrouble gehad, en nog andere problemen, maar nu is het maar een halfweg te brokken. So, dat regengebied mal waren. We hadden gestern eerst een zeer schijne zonneschijn en van der regen tot kan buiten door staan, so dat we waren eten merken. So, nu wil ik het wezen wat we van der willen doen. En dit is het beetje vlees wat we dan brokken willen. Dat is een beetje roost. Dat kan zijn dat zeg door eye of round roast. Dat kan zijn dat heeft niet veel vat. En we gaan nu al dat voorbereiden. Dat is nu nog halfweg eigen vroegen. Dat schafft het veel beter dat Finchnin, wil je dat wezen? Oké, dan wil ik dat wezen waar ik dat versnijden doe. Dan lenklich doen we klein die bietekjes wel. En wenn het zo fijn eigen vroeg is, dat schafft zeer fijn, die willen ze zeer gerne smeerlijk. Zeer gerne schelweg gesneden. En daar willen we dat alles staat. En daar willen we dat aanzuilen, waar we kunnen wezen wat we worden van de aanzuilerie meer. Krak ze staat. Zoals ik zei, je kan er krak zo een kleine bietekjes merken als je wil. Nu kijk maar. Wenn het zo fijn eigen vroeg is, half eigen vroeg, dat schafft bloos zeer krak. En dan willen we dat alle smaak en lust nemen. En dan laten we kunnen wezen wat we met dat worden doen. Oké, dan wil je maar wezen wat we gebruiken voor onze vleesaanzuilerie. Of marinade. We willen dat vlees een beetje aanzuilen. Dat het fijn week wordt. Hier hebben we een dradelkuffel sojasaus. Hier hebben we een viertelkuffel zo'n hele citroen uitgedrekt. Lemon juice. Hier hebben we een halve kuffel olivenoil. En hier hebben we wat we namen Worcestershire sauce, een viertelkuffel. Salsa inglesa. Hier hebben we 3 teentjes snikfien gemerkt. 1 theelepel peper. Een halve theelepel zout. En hier hebben we dan nog wat we namen peperkenners en wat ze een pizza opdoen. Dat is bloß van ongefähr een beetje. Maar je dat niet leggen, dan laat je dat uit. Oké, nu gaan we het alle hier in deze kamer aan en daar hier en aan de stad rijden. En wat je ook wat, lieve vrienden, want jullie dat eens telegen een beetje aan de zure zijde verkomt, dan doe je maar de half zo'n lemon juice, zo'n citroensaft te maken. Als je als dat ligt beetje, dat heeft een klein beetje zure smaak, dan doe je bloß half zoveel. Als je een viertelkuffel, dan doe je bloß een achtel, dan klein beetje weg, je bloß een halve citroen uitrekken te maken. Anyway, nu wordt het alle hier in dit kampje aan. Nou wordt dat gescheid, daar hier, en dan is dat eruit dat vlees aanzuilen. Daar, nu heb ik dat smaak opgeschreven wat we gebruiken om de aanzuilerie voor het vlees. En dat ga je gebruiken voor hindervlees, waar je dat leggen, rindvlees, schweinvlees, alles wat je dat gebruiken om vlees aanzuilen. You can use this marinade for beef, pork, chicken, anything if you like that kind of marinade. And if you find it's a little bit on the sour side, you can always cut back on lemon juice. Okay, it's tijd om ons vlees marinade. Hier houdt het in de lucht, dat schoof je weinig het ons paste. Wou dat hier neer. Als je daar snijdt en dan van ongeveer 3/4 Stunden bij 1 Stunde en dan zijn we rijdt zum vleesbroeden. Wat leuk je. Nu dan een beetje fijn daar snijden dat alle wegen
Waar een eigen zudel is, twee nadrukken een fles als zudelarij. Oh, dat wordt wel van der sehr schöne Tacos geben. Okay, dann machen wir einfach noch ein bisschen Pico de Gallo machen. Hier haben wir eine Tomato, Bacalhau. Hier haben wir Salz, hier haben wir Cilantro, eine halbe Zwiebel, eine halbe Zitroen en 3 jalapenos. Die wir alle fein schneiden, dann wollen wir das errieren en dan staat eruit voor onze tacos. Okay, hier ist unser Pico de Gallo. Hier haben wir eine Bacalhau mit einer grote. Hier haben wir 3 jalapenos mit Zoetigtaub. Ein bisschen Cilantro. Eine halbe Zwiebel abgeschnitten und dann eine Zitrone haben wir hier. Und nu werden wir Pico de Gallo machen. Und weißt du, was Pico de Gallo meint? Dat meint een snoevel van een hoen. En wie ze dat Pico de Gallo namen, is eerst maar waar dat bloß met 2 vingers gegeten, dan werd ze genomen en gegeten. En dan namen ze dat Pico de Gallo, dat wordt dus een hoensnoevel zijn. Zo. Nou wollen we deze citroen hier fijn tweedrekken, ik wil je wijzen. Hier hebben we een ganz nieuwe praat. Zo dat te maken. En weet je, als je gleich niks cilantro, dan wil je dat ook uitloten, maar weet je wat. En dan doen we zout zoveel als we blijven. En dan wel een beetje op eenmaal. En weet je, dit smaakt het ganz beste, maar dat een halve stunde en een stunde merken dat, als je een middag eten dat, oder irgendwas, dan tragt dat zo fijn durch. Doch, dan smaakt je dat een beetje, en dan wanneer dat meer zout fehlt, dan doe je een beetje meer, aber niet te veel zout op eenmaal op verlies. Doch. Ik moet zeggen, moet dat een beetje smaken. Papa. Bloos, kraak. Doch. Maar mensen vragen, wat werkt in de Pico de Gallo? Kraak zo sterk. Doch. Nu staat eruit, als je er nog een beetje snit maakt, bij dat lijnt hij ook. Maar dit is nu eruit. En nu gaan we de tacos maken. Woehoe! Yeehaw! Oké, den disco hebben we nu zuiverheid. We willen den disco zuiverheid hebben, wegen we willen dit vlees niet kerken, we willen het broden. En nu wordt het hier neer, nu hoor je het mal. En wat je kwart, wanneer het is eenmaal afhangt te kerken, dat zit zo hoog door je water, was er maar zo gruwelijk veel flessen dit maakt. Maar dat wordt zeer hastig uitkerken. Nu wordt het hier nu uitkerken, dat vier nog hoog. En wanneer het is uitgekerkt is, dan wordt het nog een klein beetje zo bruin broden. En dan is dat wat ze na een taco tiet. Zie, kijk maar, is dat zelfs alle uitgekerkt. Nu werden we dan een klein beetje bruin broden. En dan willen we taquitos maken. Zo, nu kijk maar. Ik laat dat eruit, dat kan dan zo fijn bruin te worden. Woehoe, mamma mia. Kijk maar. Oh ja. Ik wil zeggen, dat is eruit. Zo, kijk maar. Nu staat eruit een tacos merken en weet je wat er even blijft, dat wij te veel merken, dat jij gaan afvrieren. Hij dat eerst een tijd eruit. Woehoe! En we willen zien nog wat tortillas broden, dat we nog een beetje, wat we na tostadas merken met ons vlees. Hier hebben we wat korn tortillas, wat steekbroden. En ook nog wat meeltortillas. En we willen hier ook nog een oder 2 meeltortillas ook nog broden. We willen wel meeltortillas ten tostadas maken. Woehoe, yes. Dan hebben we wat corn tortillas en een paar meeltortillas hebben ons nu gebroed. We willen wel tostadas maken. En steht tacos.
Okay, wir machen einfach noch ein bisschen Cilantro haben von Guacamole. Und das sind verschiedenste Sorten Guacamole. Hier haben wir ein bisschen Cilantro. Ich weiß, dass ein Mensch ist, das sehen jeden an, da lädt ihr das aus. Und hier haben wir ein Avocado, wo wir den Stein da rausnehmen. Und dann, was wir tun, ist dann hier ein bisschen abschneiden. So. Und dann schaben wir den da raus. Kijk zijn. En daar wat we doen, dan wollen we dit zeer fijn draken. En eens mal knipst, aber nicht ganz so lieb, was da knipst noch mal beim Tag. Und ich habe das Schweinerie abbrechen. Nur ich dort wissen, wo das sitzt, weil ich halt Schmuck fein gedreht. Soll ich dort nicht wissen, wo das alle wen verschmart hat und spratzt. So, check mal. Nu haben wir uns Cilantro Guacamole sehr fein gedreht. Und dann nehmen wir eine halbe Zitrone, wo ich mit einer halben aufhängen. Ja. Ich leider was genug sein. Du hast wie viele Avocados gehabt. Wir haben das einen von dir. Und dann bezahlt, und es geht bleiben. Und dann einmal war ein bisschen hier, und dann das schmecken. Das war ich von der Guacamole mehr. Maar das vielleicht anders. Aber das ist ein Rezept und ich leg dort. Da sind so eine Menschen, die sagen, Opa, ich geht rein, rechts, nicht, was du hier rein hast. Nee, dann braucht ihr nicht. Die wollten nicht, wahrscheinlich das schmeckt. Ja. Ja, ich glaube, das ist bloß Krackerei. Nu wollen wir das immer hier reinmerken. Hier warmen wir uns das Fleisch nicht ab, was wir schon gemerkt, was ich nicht gewesen hat. Und hier merkt man uns den Quesadilla, da war auch Fleisch nicht. Nu wollen wir uns den nicht abwarmen, dass die Käse wird fein verschmelzen. Und hier haben wir unsere Tortillas zum Tostadas merken. Ich glaube, wir wollen von der Scheine Ovenkast haben. Nu gaan we bloß leren, was das ist verschmalten. Das kijkt maar, das fängt doch an. Wuhu! Oh, bei jedem Bäckers Eatje, kijkt mal, hier sind diese Tortillas mit der Käseband. Oh, aber das ist aber so fein verschmalten. Und da wurde mit Fleisch nehmen. Und da wurde den Taudaken. Ja, krank so. Und da wollen wir uns noch zwei Tostadas mehr, ein mit Karren-Tortillas und ein mit Mehl-Tortillas. Wo wir dort noch alle ein Fleisch schnappen, was ich wollte. Und dann werden wir dort der Backhabel heute gemerkt, steckt 350 Grad. Wo wir noch ein kleines bisschen Käse ab. Und dann steckt 5 bis 7 Minuten in der Bart nehmen, bis der Käseschmack verschmalten ist. Und dann klar, da wollen wir abwaschen. Und ich habe von dir was von einem bunten Käse und Marble-Käse. Ich kann wetten Käse, grün, gelben Käse, was immer Käse die dann haben oder gleichen. Ja, nu wordt aan de baat, nou wordt je weten waar dat zit, want dat is fijn versmalten is, en dat is tomaten. Hey, nu hebben we dat uit de bak uitgenomen. Käse is fijn versmalten. En nu werden we ons toen nog een beetje pico de gallo op. En guacamole, zo is weer dat aan het leggen. En dan zijn we uit om eten. Dat pico de gallo heeft er dan nu van een stunde of 2 al met dran gezeten. Und wenn ihr das nicht gleich, dann lasst ihr das aus. Aber wir gleichen das alle wie ein Mann. So gut, das Frühstück war ihr Brot und Eier habt und mit einer Tortillas. Irgendwas Fuhrkorn abbrochen. Das ist unsere Quesadilla mit dem Fleisch. Das ist so fein verschmalten. Da wollen wir noch ein bisschen Guacamole nehmen. Und da wollen wir noch ein bisschen Pico de Gallo und dann ist der Taco auch rein. Und weil ihr wollen bleiben mit Karren-Tortillas, da ihr da Tacos merken. Da, ein bisschen Zitronen wird noch ewig leicht. Nu staat eruit. Nu wil ik jullie nog een beetje aanjagen, een beetje van dichtbij dat wezen. Check hem al. Dat is van der ons onkas. Wat leuk je? Zit er een schijn smaken oder ter hingen der uitkomen? Okay, hallo. Ich will mal sagen, sehr dankbar für jullie alle. Dankbaar dat ik mijn smartswater heb abgewagt. En ik ben zeer dankbaar dat mijn regenessen nu waren veel beter als die hier. En wat ik ben dankbaar dat God mij nog mal weiter schenken deed. Dan lieg ik waar tevreden zijn en dankbaar zijn. Zeer veel wordt het een mal wo zo. Dat me dit waar wo zo jaren dat heeft keinmal weiter en
wo sie mal dann immer mittreffen. Aber weißt du was, das macht mich dankbar. Das macht mich denken, wie Gott einer dort hat. Gott ist gut und Gott segnet uns, Gott ist mit uns und ich bin Gott dankbar war für eine schöne Multit und dass ich mal haben konnte, hier ein Video machen und nu wollen wir das mal sprechen. Hier schlecht, wie habe ich das war? Das war der Mensch kriegt all over, was der 100. Oh, wow, wow. Oh, daar lag ze weer aan de grote zee, wat immer gaan. Nu werden wir hier wahrscheinlich Unkas merken, eten. Hier haben wir einen Taco gemerkt mit einem Mehltortillas, mit pico de gallo bean und guacamole. Wow. Dat is schijn. En weet je wat, waar je wel nog een beetje citroen hebben. Maar dat marinade, dat is een beetje wat ze brokken voor steak. En het heeft meestal een beetje steak smaken, waar dat brokken, maar dat vlees is zo fijn. Vlees kan je afrieren en ergens een tijd wat deel brengen. Wauw. De broek niet moet citroen hebben. Dat is niet best een zure zee, maar dat een zuurlerie. Bij wie liggen dat? Kan je eens maar proeven een beetje een kleine multi merken. En hier merk je dan een grote. Nu wou dit maar smaken met een kaartje en tostada. En wat je dat is einfach nog zo fijn ruikt. Wauw. Smaakt zeer fijn. Ik doe die meer terug. Da weißt du, was ich kann merken von so einem Fleisch, was da ein bisschen tough ist und nicht jetzt Weg zu merken. Immer han, ich guck die gleichen dort, das lobt mich weit von wo ich sein. Mach Gott und Zähnen hier von Schtrucklaunt. Buena vista. Und wir haben noch strome Blumen im Garten. Unsere Zucchini oder Carbs, die bleiben nu Säuerstrom. Check them mal. Säuerstrome Blumen haben wir da. En zoveel regen wie hard aan de laatste tien, check hem al, hier wordt steken gebleven. Zoveel regen alweer, nu wordt nog heel smol, a la brava. Trekt dan de gras, de björn, alles uitgeslagen, dat je bloos zijplatting van jou. En hier bij Schtrucklaunt heb ik al veel tjosten geplant. Dat naast ik niet kan tjosten. Ik zal 5 ijscream aanmaken vol geplant. Ik geloof nächste week waar we charpsbroden gaan. Dat was niet zo zeer fijn. Oké, ik mocht allen een schöne week wensen. Gottes Segen en auf Wiedersehen van Schtrucklaunt. Buena vista.